Zo, vandaag heb ik bruine bonen. Bruine bonen met vlerken, poten en worstjes. Let's eat. Tago. Ik heb er één bij die dingen kasjeboom. Oh, helemaal daar. Nog één. Die helikopters vliegen. Wat is helikopter? Die bruine helikopters, waar zijn ze? Kijk, eentje daar. Ik kan het niet pakken. Ja, maar stof boy. Harde wind vandaag. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده Lahat ramai dari dulu. Yes. Lahat na dito. Dito macam nice. Hallo allemaal. Vandaag is donderdag 5 oktober. Is bijna 12 uur. Ik wacht op Noor. Ik wacht voor de winkel. Het is sowieso nog te druk als de school uitgaat bij haar. Dus dan wacht ik totdat die drukte voorbij is. Ik kom van een begrafenis. Een begrafenis van onze vriendin, zijn hele lieve vriendin, Ezzy. Ze is gisteren overleden. Gisteren teruggeroepen door onze schepper. En vanmorgen is ze begraven om 10 uur. Als jullie de afgelopen video's hebben gevolgd, dan hadden Raisa en ik Indonesische gerechten gegeten. We hadden van elk gerecht hadden we een review ervan. Dus die gerechten bestelden we via Ezzy. Want zij hielp haar moeder om die gerechten klaar te maken. En dan zo kochten we ze bij haar via Ezzy. Dus ja, het was voor velen van ons een schok geweest. Maar ze is er niet meer. Ze zou eigenlijk vandaag, ze zou eigenlijk vandaag ook 37 jaar zijn geworden. Maar helaas is ze gisteren teruggeroepen. Ja, dus dat was het. Ik wacht op Noor, de school is al uit. Ik zie die auto's al wegrijden. Als de meeste auto's al weg zijn en als ik naar binnen kan rijden, zal ik dan naar binnen rijden. Yes. Dan zie ik jullie later.
Ciao. Yeah, okay. Lekker? Hartje. Nee, niet doen. Lekker? Nee, Manol. Er komt een andere poes op bezoek. Dus dan blazen ze allemaal voor hem. Ze willen hem niet hier hebben. Maar ik wil hem wel hier hebben. Die andere wacht daar. Ik heb een butter genoemd. Doe niet meer zo vaak tegen die ander. Niet jij! Als ik je roep, ben je niet bij me komen. En nu roep ik die andere, dan kom je. Kom. Kom. Kijk, hij komt hoor. Kom maar. Kijk, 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 kijk. Kijk, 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 speel. Kom maar deze kant. Hij gaat niks doen, Manol. Kom. Kom. Ik ga je aaien, kom. Hallo allemaal, wij gaan eten. Vandaag is vrijdag. We komen van school. Ik heb dagublad soep met tahu, een gekookt ei. Sambal terasi heb ik hier. Het is van Noor. En ik heb hier wat gebakken vis. Let's eat! Zo, we zijn in de stad. Ze hebben een beetje gebarbecued. Hier is kip. Bami. Kousenband. Rijst. Komkommer en satés. Oei. Iemand hoor? Om mee te nemen. Om mee te nemen. Die petjes. Ja. Eat. Zo, andere banden zetten. Andere patah school. Nieuwe schooljaar, nieuwe patah. Voor de auto. Want wij gaan naar Mikeri. Calm daar bij. Wait. Now wait me. Is ook niet goed. Huh? Huh? Lena.
zijn grote druppels, daarom. Pas op met die kleren. Karen! Auto wasa? Ayo di auto wasa, Nur? Auto wasa. Niet rennen hoor, lopen, rustig lopen. En dit is al droog. En dit is al droog. Tinggal sih lo. Ja. Meestal doen we dat ook net als laatste. Oh? Het heeft hier geregend. De straat is een beetje onder water. Wow! Auto? Opa zegt je moet zitten. Zit. Ja, zit. Ja. Auto. Zo was. Hi, Maya. Let's eat. Hier heb ik weer tahu mentagublat, sambal tomaat, vis, krobia en bangbang. En hier heb ik taierblad en taierblad en krobia. Let's eat.